Jongens, meisjes, zijn we klaar? De Fortuna-loop. En die wordt hoeveel keer per jaar gehouden? 5 keer houden we die. En die houden we vanaf september. September, oktober, november, januari, februari. De wintermaanden. En hoeveel deelnemers zijn er gemiddeld bij zo'n wedstrijd? Nou, 60, 70 senioren en een stuk of 30 jeugdlopers. Niet alleen van Fortuna, dus ook van andere gewoon recreanten eigenlijk die meedoen. En van andere verenigingen. Iedereen die kan meedoen? Iedereen die kan meedoen. Dus of dat je nou in Sint-Oedrode woont of in Schijndel of in Gestel of Den Bosch, maakt niet uit. Iedereen kan meedoen. We lopen met 2 afstanden bij de senioren, 4,8, dat zijn 3 rondjes van 1600 meter. En de 8 kilometer, dat zijn 5 rondjes van 1600 meter. En de jeugd, de jongste jeugd, de kleinste jeugd, die loopt 1 rondje van 900 meter. En de oudere jeugd lopen 2 rondjes van 900 meter. Hoe lang wordt de Fortuna-loop al gehouden? Dat zou ik niet weten, maar al vrij lang. Ik denk misschien al meer dan 20 jaar. Nou, er is in ieder geval een prijs aan vast. De senioren moeten 4 van de 5 wedstrijden eindigen. Een tijd lopen. En dan wordt er een klassement opgemaakt. En de junioren, of de jeugd, lopen 3 van de 5 wedstrijden. En dan wordt er een klassement opgemaakt. En de eerste 3 van een categorie, want we lopen ook met verschillende categorieën, die hebben een prijs. Die krijgen een beker en op het einde. En die wordt dan ook hier uitgereikt.